Mark Oets, de voorbereiding zit erop. Jullie verliezen deze wedstrijd met 1-0, de eerste nederlaag in de voorbereiding. Wat zegt dat? Nou, ik denk dat het niet zoveel zegt. We hebben nu tegen een tegenstander gespeeld die op de 10e plaats laatste seizoen was in de Spaanse competitie. En ze hebben goed gevoetbald. Ik denk dat wij ook in de eerste helft goed gespeeld hebben, geduldig gespeeld hebben. En ik vond het wel goed. Er was één standaard situatie en is jammer. Misschien kunnen wij nog een beetje meer kansen creëren. Maar ja, we zijn nog in de leerfase, vind ik, zegt die trainer ook. En voor dit hebben wij het, denk ik, niet zo slecht gedaan. Hoe vind je dat je het zelf gedaan hebt, ook als je kijkt naar de rest van de voorbereiding? Ja, ik vind dat ik wel vandaag heb hard gewerkt en probeerd wat te doen. Het was een beetje lastig omdat ik niet heel veel ballen gekregen heb of voorzetjes gekregen heb. Deze wedstrijden gaan ook komen. Waar je niet veel ballen krijgt of niet veel kansen krijgt. En, ik heb geprobeerd voor de ploeg te werken en dat heb ik wel gedaan. Je bent teruggekomen van Heracles. Je wilt natuurlijk die basisplaats krijgen, doelpunten maken. Heb je nou het gevoel dat je hebt laten zien aan de trainer dat je die basisplaats verdient straks voor het begin van de competitie? Of ik dat verdien, dat weet ik niet. Dat moet de trainer de beslissing doen. Wat vind je zelf? Ja, ik heb wel geprobeerd mij te laten zien. En ik heb deze voorbereiding denk ik het goed gedaan. Ook tegen Kabbalah en tegen Go Ahead Eagles was het niet zo slecht. En we gaan zien wat volgende week gebeurt. Ja, maar toch. Ik bedoel, je komt weer terug. Dan wil je je laten zien hier. Iedereen denkt, nou, Heracles, goed gedaan. Heb jij nou het gevoel dat je deze stap kunt maken naar Heerenveen? Ja, ik denk het wel. Ik denk wel dat ik kwaliteit heb om ook eerste spits in Heerenveen te zijn en te scoren voor Heerenveen. En ik hoop dat het gebeurt. Is het dan ook vervelend dat Dalgaat, een nieuwe spits, erbij komt? Ja, nee, dat was klaar voor mij. Omdat je niet met één spits in de competitie kan gaan. Dit is normaal en je heeft altijd concurrentie overal. En daar moet je mee omgaan. Het doet niet wat met jou mentaal in je hoofd dat je zegt, er komt toch wat meer druk op? Nee, sowieso niet. Je moet gewoon laten zien wat je kan. En, het maakt niet uit wie bijkomt of wie blijft of wat dan ook. Je moet doen wat je moet doen. Je werk doen en zo is het.